Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl en ik ga het hebben over Neo Finance, want Neo Finance heeft een mailing uit doen gaan vanwege het feit dat de open markt zo leeg is. En hoe komt dat? Nou, we gaan eerst eventjes naar mijn account. Je ziet hier mijn account en er zijn momenteel geen aanbiedingen van investeringen. Er zijn geen leningen in de open markt. En je ziet ook dat ik de VIP Gold status heb en ik was Platinum geworden. Nou, wat is er aan de hand? Mijn account is aan het krimpen, want er zijn niet genoeg leningen en er wordt wel constant afgelost. Dus die aflossing die komt bij mijn tegoed erbij. Maar die kan ik niet inzetten in nieuwe leningen, waardoor ik mijn Platinum status weer kwijt ben. Ook dat kan dus gebeuren op het moment dat je account kleiner wordt. Nou is het zo, hoe komt dat het ineens een onbalans is? En die reden zal ik je geven. Het is namelijk zo dat de Neo Finance heeft een aantal institutionele beleggers op het platform. En die mogen, zodra een lening komt, mogen die 50% van de lening oppakken. Dat is direct voor ons. Dus ja, dat is even pijnlijk dat ze dat mogen. Maar het geeft wel een mogelijkheid om sneller leningen te verstrekken. Dus voor het marktaandeel van Neo Finance is het een goede zaak als leningen snel verstrekt worden. Is ook voor ons een goede zaak, want een lener die toch naar een ander gaat, dat is ook voor ons negatief. Maar waarom zijn er dan nu zoveel institutionele beleggers? Nou, dat heeft te maken onder andere met een stichting in Nederland die bezig is om een nieuw geld in te zetten. En dat zijn ook beleggers zoals jij en ik die daar in die stichting zitten. En die hebben dus nu een paar miljoen om te beleggen. En dat wordt nu gedaan, dat is bij 1 januari begonnen. Ook andere institutionele beleggers zijn nu begonnen en die werken vaak per kalenderjaar. En dat betekent dus dat ze in het begin heel veel hebben en in de loop van het jaar wordt dat minder. Nu is het dus zo dat er even heel veel geld is en de helft van de leningen wordt al snel verstrekt. Nou, dat kunnen we zien als we gaan kijken bij de verstrekte leningen. Hier zien we erin en dan zie je dat koffertje en dan zie je bij wat het bedrag is. €2005 is in deze lening verstrekt en dat is een lening van €4010. Dus dat is hem. Maar je ziet ze hier niet. Dus er zijn ook leningen die worden verstrekt zonder dat die institutionele beleggers erin zitten. Dus het is niet zo dat ze altijd in zitten. Maar vervolgens zie je hieronder ook weer €600 en €1000. Precies die helft, die wordt al gedaan. En dan blijft de helft over voor ons. Ja, hoeveel is er dan over? Nou, je ziet, hier zit ik er wel in met €75. Maar ook zit er een €4500 van een van de institutionele beleggers in. Niet de helft, minder dan dat, maar die is er wel ingegaan. Maar ik heb ook daar toch een automatische investering mee gedaan. Nou, hier zie je ook weer een aantal zonder. En hier weer eentje met. Ja, en dat is ook €4500 die is ingezet. Blijkbaar voor die institutionele belegger het maximum wat hij wil investeren. Maar dan blijft er dus wel de rest over. En hier heb ik ook weer eentje waar ik in zit. Ook weer die €4500 die is geïnvesteerd. En ik ook weer met €75. Nou, mijn gemiddelde was eerst €35. Dus ik heb het wat verhoogd per lening. En je ziet nu die B-leningen ga ik gewoon met €75 in. Kan ook naar 100 toe, zover ben ik nog niet. Maar misschien dat ik dat ook doe. Ja, dan heb ik toch weer ietsje meer. Want ik moet eigenlijk voor mezelf proberen om hoger te komen. En wij zijn nu allemaal met elkaar in concurrentie, omdat het te weinig geld is. Zo is het dan weer wel. Nou is het zo dat na 24 uur mogen de institutionele beleggers tot 80% vullen. Dus ja, dan van het totale vermogen. Dus niet dat er dan 20% overblijft, maar van het totaal. Dus als na 24 uur er nog een restbedrag over is, dan vullen ze dat alsnog. Dus dat zie je nu ook gebeuren, waardoor die open markt dus zo snel leeg is. Nou, dan wil ik naar het volgende onderwerp. Er zijn namelijk nu beleggers die zeggen, oh, dan ga ik wel kopen in de secundaire markt. Natuurlijk, dat kan. Heb ik ook gedaan. Ik ben er aan het snuffelen geweest van, kan ik daar wat kopen? Maar je moet wel ontzettend uitkijken. En dat ga ik je nu laten zien. Hier staat de korting en de premie. En hier zie je een premie van 6%. Je moet dus een extra 6% betalen om deze lening te kunnen verkrijgen. Dat zou ik niet snel doen. Omdat je moet kijken van, is dit dan een lening die misschien oud is en al een veel te hoge rente heeft ten opzichte van nu? Dan zou het kunnen, maar anders zou ik dat niet doen. Hier een lening, 25% premie. Dat is waanzin. En hij is nog te laat ook.
Hij is 2 dagen te laat. Je moet 25% premie betalen om die lening te mogen krijgen. En je moet dan €533 betalen voor een lening waar €422 nog open staat. Dat is dus gewoon waanzin om dat te doen. Nou kost handelen in de secundaire markt 1%. Dus je bent al in ieder geval 1% kwijt. Nou, hier zie je een premie van 1%. Dat valt er nog mee, maar het is wel een premie. Hier een premie of een korting van 1%. Maar die lening is al 126 dagen te laat. Dus ja, dan is 1% korting wel heel erg weinig. Nou, eentje neutraal. Maar dan gaan we verder. Hier zien we een korting van 25%. En dan zien we dat deze lening al 1268 dagen te laat is. Nou, dat vind ik wel heel erg veel te laat voor zo'n kleine korting. En dan zou je nog kunnen kijken, dan druk je hierop en dan ga je naar berichten, van wordt er dan nu betaald? Nou, dat is niet het geval. De laatste betaling was in 2022. Dus dit is gewoon waanzin om maar 25% korting daarvoor te bieden. Hier zie je lening 30% premie. Ja, dat is helemaal waanzin, want die is ook te laat, 66 dagen. En dan moet je nog 30% premie betalen ook. Dus alsjeblieft, kijk uit op die secundaire markt, want iedereen kan daar alles in stoppen. Het is echt gewoon onzin wat er af en toe in staat. Er staan maar heel weinig interessante leningen in. Als je hierop klikt, dan kan je het lijstje laten maken op basis van hoe hoog premie is of hoe laag. 91% premie op deze lening. Hij is nog steeds niet verkocht, er staat er al weken in. Ja, dit is natuurlijk complete waanzin dat je een dubbele prijs moet betalen voor die lening. Nou, als je daar nog een keer op klikt, dan krijg je aan de andere kant. Dat is de korting. Dus je moet een paar keer klikken. En de lening met de grootste korting is nu 60%. Ja, dat is dan alleen 1738 dagen te laat. En als we gaan kijken, is er dan nu recent betaald? Dan zien we dat dat niet het geval is. Gewoon een oninteressante lening. Totaal niet. En dan is 60%. Ja, je kan het overwegen, maar het is wel een punt van, is dat dan wel een voldoende korting voor zo'n lening? Terwijl er nu niet meer op betaald wordt. Maar ja, dat is je keuze om dat te doen. Ik heb ook al flink zitten grasduinen in de secundaire markt. Op dit moment zie ik er weinig in. Maar misschien heb ik ook wel leningen gemist. Je kan het doen, maar het is maar zelden dat ik daar echt leuke leningen tegenkom. Vaak is het zo, als dat zo is, dan is er iemand zijn account aan het wissen. Er is iemand overleden en dan zijn de erven die zijn aan het kijken van, nou, ik gooi ze er wel uit. Dan heb je af en toe interessante leningen, maar in de meeste gevallen is het magertjes, dat moet ik zeggen. Dus zie die secundaire markt niet als je grote plek waar je heel veel koopjes gaat krijgen. Ze zijn er wel. Maar dan moet je de tijd nemen om te zoeken. En dat heb ik de laatste week gedaan. Dus ik denk dat hij nu wel redelijk leeg is. Nou, dat is eventjes nu over Neo Finance. Ik verwacht dat er wel weer een balans gaat komen. Neo Finance heeft de rente iets verlaagd, waardoor meer mensen interesse kunnen gaan hebben in leningen bij Neo Finance. Als jij nu zegt, ja, ik wil toch meer leningen verstrekken, dan zijn er 2 dingen die je zou kunnen doen. 1 is om je bedragen per lening in de automatische investering ietsje te verhogen. En het tweede is om de rente iets te verlagen. Haal er 1 of 2% van af, dan kom je mogelijk ook sneller aan de beurt. Dat zijn de oplossingen die je daarvoor hebt. Of ze werken, dat weet ik niet, maar je ziet ook, dat heb ik laten zien, er zijn gewoon nog steeds leningen beschikbaar en je wordt nog steeds toegewezen. Alleen het is nu even wat minder als dat we zouden willen zien. Hopelijk dat die verlaagde rente, dat die meer mensen gaat trekken naar Neo Finance. En zodra er dan weer een balans is, dan kan die rente weer gewoon naar de marktrente toe. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.p2pfinance.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Daar schrijf ik over Neo Finance en wat er allemaal gaat veranderen of is veranderd. Dankjewel voor het kijken. Houdoe!